Hoi en welkom op mijn kanaal. Vandaag heb ik weer een make-up tutorial voor jullie voor Halloween. En het is deze keer zelfs twee. Ik wou zeggen voor de prijs van één, maar YouTube filmpjes kijken is op zich gratis. Nou ja, je snapt het punt. We gaan namelijk twee looks doen in één filmpje. Namelijk Good en Evil. Ja, de Evil side die wordt wat meer duister en donker dan de leuke, schattige side. Dus ja, dat is in ieder geval het plan voor vandaag. Laten we snel beginnen. Oké, we beginnen deze keer met het gezicht al gedaan tegen de gewoonte in, maar het is op zich niet heel belangrijk verder. Maar ik dacht mensen er toch eventjes. Ik heb foundation gedaan, een concealer en poeder. En daarna alleen maar een blush eromheen. Ik heb ook een BB cream gebruikt, zodat ik wat meer glowy ben. Het wordt bij mij binnen 10 seconden vettig, maar dat nog heel eventjes. Geen contour, want ik wil het allemaal zacht en liefjes hebben. Zo niet mijn ding, maar oké, we doen het toch maar. Voor de ogen ga ik eerst de crease doen. Ik heb ze ook al geprimed trouwens, mijn oogleden. En ik ga daarvoor in feite met een steeds kleinere blending kwast een steeds diepere kleur blauw toevoegen. Want ik weet niet, zachtblauw vind ik lieflijk of zo. Ik weet niet, zou wel aan mij liggen. Je kan ook een andere kleur nemen, maar dat is in ieder geval stap 1. En ook voor de Evil versie beginnen we met het gezicht al gedaan. Ik ben nu voor bleek gegaan, want Evil zie ik niet als iets wat, weet je wel, dat associeer ik niet met lekker zonne of wat dan ook. Dus ja. Bleke BB cream en scherpe contour. Geen blush deze keer, want again, ik wilde juist bleek uitzien. De wenkbrauwen wat scherper. Rode contactlenzen, obviously. En mijn oogprimer al gedaan. Dus ja, voor deze look gaan we zwart en rood gebruiken. Eigenlijk in dezelfde manier als de goede manier. Goede manier, de good manier. In het Nederlands klinkt het vreemd. Je snapt wat ik bedoel. We gaan met een grote kwast in een lichtere rode kleur. Vervolgens, misschien zelfs een, ja, ik neem zelfs een oranje, dan een kleinere kwast met echt rode kleur en een nog kleinere kwast met zwart. En ik ga er een stukje plastic langs houden, om te zorgen dat ik een mooie shape erin krijg. Dan vervolgens voor het, ik wou bovenste en onderste tegelijkertijd zeggen, dat werkt niet. Voor het bovenste ooglid ga ik een licht shimmery roze kleurtje gebruiken. Donkerder in de buitenste ooghoek en dan steeds lichter naar het binnenste ooghoek. En dan dezelfde bijna witte brouwboon highlight ga ik ook als binnenste ooghoek highlight gebruiken. Terwijl ik onder het oog dan eventjes de donkerblauwe kleur ga aanbrengen recht onder mijn wimpertjes. En dan uitblend met de lichter blauwe kleur. Oké, als je geluk hebt zit het ook nog symmetrisch. In ieder geval, mijn wenkbrauwbot highlight is trouwens een shimmery groene kleur. Voor het ooglid ga ik, en het onderste ooglid, ja, het onderste ooglid ga ik ook een zwart lijntje trekken met oogschaduw en dat met rood uitblenden. Het ooglid zelf, dat wordt denk ik, ja, dat wordt een shimmery oranje tint. Oké, dat hebben we ook gedaan. Het is nog wel lekker mooi smoky, zacht en het heeft de kleurtjes die ik klassificeer als schattig. Je kan er ook nog glitter aan toevoegen, maar ik wil het echt allemaal, ja, gewoon echt zacht houden, denk ik. Wat ik wel ga doen, is eventjes een oogpotlood aanbrengen. Die ik totaal niet vergeten was te pakken of zo. Hoe krijg je dat erbij nou? Nee, ja, ik ga voor een nude oogpotlood in ieder geval. Daarna ga ik eventjes valse wimpertjes aanbrengen. Ik neem wimpers met een doorzichtige wimperrand, want ik heb natuurlijk geen eyeliner gedaan, want dat vond ik niet schattig genoeg of zo. Ik weet niet, zacht. Zacht is het keyword. Dus ja, dat ga ik eventjes doen. Volgende stap, de waterlijn die wordt zwart en de binnenste ooghoek kleur ik ook met datzelfde zwarte oogpotlood in, want ik wil valse wimpers gaan aanbrengen en dan heb je hier niet donker, donker, donker en dan ineens een gap naar niks. Dus ja, de wimpers die ik ga gebruiken zijn aardig flared out, groot, want ik vind dat het bij de look past. En de ogen zijn klaar. En dan nog weinig van lippen, uiteraard krijgen die ook een schattig kleurtje, namelijk een zacht roze tint die hoop ik perfect bij mijn shirt gaat passen.
En ook dat is klaar. Het enige wat we nu nog hoeven te doen is de lippen. Die ga ik lekker subtiel zwart doen. En hier hebben we het uiteindelijke resultaat. Ja, ik vind trouwens de goed. Nou ja, dit is het resultaat obviously van de goede kant. De schattige kant. De angelic kant. Je kan er van alles van kostuum bij me doen. Wat je wilt trouwens natuurlijk. Je kan ook engelenvleugeltjes en alles doen. Weet ik veel wat. Elfje. Het is maar net wat je leuk vindt. Ik ben gewoon voor een witte pruik gegaan. Want ik liep net nog een regenbui. Mijn eigen haar ziet eruit alsof ik een verzopen straatrat ben. Dus vandaar. Maar goed, maar ik vond het er ook wel weer passen eigenlijk. Dit is gewoon een cheap eBay pruik trouwens. Daar ben je nu voor Halloween waarschijnlijk iets te laat. Maar voor volgend jaar bijvoorbeeld. Halloween pruiken, gewoon cosplay pruiken van eBay. Niemand gaat denken dat het die echte haar is. Maar het werkt wel en het is super goedkoop. Dus ja. Weet je, leuke top met een outfit, oorbellen, wat dan ook je wil. En ik vind persoonlijk de pastelkleurtjes altijd goed doen als je er schattig uit wil zien. Ja. Dus in ieder geval, ik hoop dat jullie het leuk vonden om te zien hoe ik wanhopig probeer mezelf er schattig uit te laten zien. Een onmogelijke taak. En wat ik heb gebruikt voor deze look kan je weer onder het filmpje vinden. En ook voor de evil kant staan natuurlijk ook de producten onder het filmpje. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om te kijken. Als je het filmpje leuk vond, klik dan alsjeblieft op de like button. Dat zou me heel erg helpen. En als je meer van mijn filmpjes wil zien, dan kun je altijd abonneren op mijn kanaal. Voor nu dan in ieder geval heel erg bedankt voor het kijken van dit filmpje. Ik hoop dat jullie weer een hele fijne dag hebben. En hopelijk tot de volgende keer. Doei!